I'm from Sweden, and I started to ride when I was 10 years old. And from then I've always been in love with horses. I have been doing dressage, show jumping, and eventing. And I had an accident when I was doing eventing with my horse, and I broke my back. We had to figure out how we should do with everything so that it was impossible to ride again. So it has been many years with the constructions and things, but yeah. But weren't you scared to ride again? No, not at all, because the horse wasn't. It wasn't his fault. It just was an accident. Are you nervous? Yeah, like hell. Yeah? Yeah. Why? I don't know. I really don't know, because I have been so excited to do this, but I think I've been sick for 2 weeks at home. I can't sleep, I can't eat, so it will be great tomorrow when everything is over. Ska sänka? Ja, du kan sänka. Was it difficult for you to learn this? Yeah, well, you can say. You have to practice and practice and practice and practice and practice. And sometimes, you know, it feels hopeless. Yes. But then something works and then you just go on. Yeah. So it takes a lot of time, but it's worth it. Alles wat op deze baan staat heb ik zelf gebouwd, behalve de locomotieven. Dit is een diorama van een Amerikaanse houtspoorweg uit het midden van de vorige eeuw. Maar het is één verhaal. Het verhaal van de winning van het hout, het verwerken van het hout en de afvoer van het hout. Hoe lang ben je er nou met Wanderwest? 36 jaar. Ja.
Ik zie het ook niet als werk. Het is wel een soort levensbestemming geworden, want ik heb er zo lang aan gewerkt dat het mijn geesteskind is geworden. Maar ik heb nooit 1 keer gedacht, waar ben ik aan begonnen? Nee. Nadat ik gepensioneerd was, terug wilde naar Friesland, toen was de voorwaarde wel, maar mijn baan moet mee. En ja, dat was een veel groter probleem dan ik had gedacht, want er was nergens ruimte voor zo'n grote baan. Hij was toen nog niet zo lang, 3,60 meter, maar ik voorzag al dat hij 7, 8 meter zou worden. Nou ja, dat kon in een heleboel serviceflats niet. En tenslotte ben ik hier in Heerdenhagen gekomen en nou kijk eens, hier kon hij prachtig in. Dus zo zijn we in Heerdenhagen gekomen en daar wonen we nu dus al 11 jaar en tot mijn grote genoegen. En hier heb ik hem dus helemaal af kunnen bouwen. Nu is die klaar en nou zit ik dus met het probleem van wat gebeurt er straks mee? Want ja, mijn kinderen vinden het een prachtige baan, maar die zeggen pa, wat had enig idee waar wij 7,20 meter spoorlijn neerzetten? Dat kan nergens. En dat was een zorg voor me. Dus ik ben een aantal jaren geleden in contact getreden met het Spoorwegmuseum in Sneek. En die waren meteen dol enthousiast, want het is totaal iets anders dan wat ze hebben. En ik heb dus een contract gesloten dat als die af zou zijn, dan zou ik hem dus aan het Spoorwegmuseum schenken. En Xavier is het nou? Zover is het nu, ja. Hij gaat volgende maand weg. Nou nemen jou het eigenlijk je levenswerk? Ja, eigenlijk wel, ja. Is het werk best om de saffele tiert in te steken? Ja. Ja, als ik... laat ik maar gewoon zeggen, als ik het nog eens moest doen, deed ik het weer. Ja?